Dit is nou het kroegje. Als je het over de zwarte kat hebt, dan heb je het over Jack van den Buske. En de beugels met ijs. De zwarte kat is Jack. En alles kan bij Jack, alles kan. En we doen het met z'n allen. De Bruine Kroeg, even voorbij Oudekerk aan de Amstel, is al generaties lang een begrip. Geen kak. Geen capsones. Lekker in eigen blijven. Jack nam de kroeg 41 jaar geleden over van zijn vader. Maar nu is er geen opvolging beschikbaar. En komt er een einde aan een uniek stukje geschiedenis. Het stopt zeker een stuk geschiedenis. Ik heb geprobeerd eigenlijk iedereen naar de zin te maken. Maar ik vind het... Het is een mooie tijd nu. En het pand is op. Dus het is mooi geweest. Ja, het is mooi geweest. De kroeg staat op instorten, maar de grond is goud waard. De mooiste plek van Nederlandse Veen. En daarmee hoopt Jack zijn pensioen te bekostigen. Ik ben 61, ik vind het wel goed gedaan zelf. Ik heb mijn sporen gehad. Maar voor de vaste cliëntelen is het een zware domper. Zij moeten nu op zoek naar een nieuwe suipkeet. Ja, en dat gaat niet meevallen, denk ik. Nee. Want er is niks meer. Nee, een goede bruine kroeg, die bestaat niet meer. Zeker niet in deze omgeving. En dan hebben we echt zoiets van, ja, nou, we zullen één keer daarheen gaan en daarheen gaan en daar gaan. Maar het zal nooit zo worden als hier. Dan zeg ik, ga ook met weemoed ga ik weg. Het, is, het gaat beter, maar ik wil nou een beetje gaan genieten. Je moet ook af en toe aan jezelf denken.